De eerste bewoner van Treintje Wiel, een Kjeltje, werd verwelkomd door commissaris van de Koningin Sjon Jorritsma. Intussen wordt er boeten al hut werken. Het is nu nog grijden met grutte bulten zaan. Oeren hier, maar het gebied er heel los uitzien. Het Friesland zoals het hier 75 jaar terug was, met een Treintje Wiel die toen nog bestond. Hoogwater, veel weidevogels. Wat er aan toe wordt gevoegd zijn een aantal paden, wandelpaden, fietspaden. En de drager van het geheel zijn natuurlijk de 3 woningen die in een moderne architectuur worden gebouwd. Kloosterman wennet er nou in een borkerij en docht aanst in het nije boeten aan agrarisch natuurbeheer. Zien kei er in het tussen de luxe villa's. Vatte Skepper de Groenhinkoe winnen er nogal wat protesten. Er binnen maar liefst 190 bezwieren in Tjenne. Het was ook een goede zaak en ik denk zelfs dat het plan er nog beter van is geworden. Ja, dus wat dat betreft is het toch altijd mooi dat er oppositie is en dat men nog eens alles nadrukkelijk bekijkt. Dus wat dat betreft, ik denk dat het alleen maar een winstpunt is dat het zo gelopen is. Ja, want wat is bijgelijks onpast? Nou, de situering is iets aangepast. Ja, het zicht op de klokkenstoel, dat die ten alle tijde blijft. Ook vanuit de Joodse sluis, wat men een belangrijk punt vond. En verder is de hoogte is een meter afgegaan. Hoe 2 jaar met het gebied en de bouw van de luxe wenten kleerwijzen.